Ja jongens, illegaal. In IJsland is het wettelijk verplicht dat bern onder de 12 jaar jongens voor 8 thuis binnen als ze alleen binnen. In de zomer is dat krijg wat langer, dan mag je het zien. Dus, hup, naar binnen. Doei Hildaal! Helst even een WhatsAppje van mij op. Het is maar 3 kilometer. Doei! In Japan is het krek wat anders. Daar leren ze de band al van de basiskwaliteit al zelfstandig te wezen. Ze gaan ze zelfstandig naar school en helpen ze soms een bradskip. Maar wel met hulp van de mensen. Poeh, ik moet er net aan denken. Hoe band en jongeren vrijheid krijgen verschilt heel erg per land. In IJsland hielden de strikte jongensregels en in Japan lieten ze de band al heel betiert zelfs op paard. Maar hoe zit het dan in andere landen? Ik denk dat Hepke en Jeroen dus daar nog meer over vertellen kunnen. De zit hier net zo gauw band naar school rinchen. Als band in Amerika kerst net een heel soort zonder in ouders maar een auto. Want er heeft overal een auto beneden en de kist soms wordt rinnen, maar ja, ouders hebben liever net dat ze hun band hier op straat erin litten. Maar het is vanzelfs net illegaal om als band op straat te rennen. Nou ja, het is wel voorkom dat ouders oppakt binnen door de politie omdat de band alleen nog ergens naartoe doen. En jullie nog in de staat Georgia wie een man oppakt omdat haar band van hier een kilometer naar een lietse supermarkt doen. Wils de man dat net wist. En ja, dat kent vanzelfs net. En dat weet hier gebeurde dat ik met 2 ouders en die band die roen van een park naar Hoesta, band van 10 en 6 hier. En dat mocht net. Dus toen kwam de kinderbescherming om bij die ouders te zien als ze de band wel goed aan het opvoeden waren. Maar het liet wel zien hoe je schoen wordt naar hoe band overal naar daarin kennen en hoe vrij als ze binnen om dingen te doen. In Frankrijk binnen regels heel wichtig. Zelf hier ietsje waren, om achter jou eens ietsje weg waren, dan zit je takje waren op een dijk. En dan heb ik nog eens een keer verwachten dat dan ik mij eten mij hij te men. Dus je kan het samen iets oors van. Dus kan toch denk je van wat moet je dan eten? Want het is al best lang skof. Dan nemen ze een côté. Dan mag je ben een stokballen pakken. En dus er zitten blokjes chocolade tussen. En dat je kunt eten op. Die matten als ben die gedragen eigenlijk als voor hoeskenmeeskel. Dat is toch wel een beetje nuver. Afdoen is iets steren. Op de Franse squal binnen regels krijg wat oors bij u in Friesland. Wij vinden het mooi in Friesland als er vragen stelt, je geïnteresseerd bent, er is een discussie aangaan. Maar over in Frankrijk als er een domme vraag stelt, want een kindermaster of je gewoon zitten, als er een domme vraag stelt. Die is met de opletten man en dat is heel leuk. Ja, dan is wel zo dat in Frankrijk de band wat stiller binnen op squallen. Maar is het beter? Nou, ik ben bij de squallen aangekomen hierachter. En de sjost ik dat er een heel groot parkeerplak bij zit. Dat is voor de band. De mooiste hier namelijk op die 16e al autorijden. Dus als het nog op de middelbare school is, dan kiest je al zelf naar school te rijden. En dat moet ook wel, als alles maar de auto die in wordt, ja, dan kies ik maar beter die band wat jij de dik op krijgen. Maar dan binnen met oren dingen, werden ze vol strenger maar binnen. Begelijks alcohol drinken, want de mag je net tot in 18e wachten, maar tot in 21e. Dus op die 16e mag je zo rijden, maar op die 21e mag je pas een eerste biertje drinken. En zo shows dat er toch heel orde regels en een orde cultuur is qua vrijheid voor band in Amerika. Wow, Hepke Jeroen. Nou, zo slim hadden we het nog net in Friesland. Wie springen hier gewoon op de fiets? Dat doe ik nog. Op de volgende. Hoi!